als BFIP'er. Het hangt ervan af hoe u ingezet wordt. Het kan zijn dat je bijvoorbeeld in een bedrijf werkt. Ik denk bijvoorbeeld aan bedrijven als IBS, Telesuur, bij de banken, om hun eigenlijk beveiligingswerkzaamheden, securitywerkzaamheden te kunnen doen. Hebben bedrijven, groepen georganiseerd de mogelijkheid om dus een BFIP'ersopleiding te doen. En intern, wanneer bijvoorbeeld een voorval zich heeft voorgedaan, dan kunnen ze daarover rapporteren. Als er bijvoorbeeld een aanhouding ter plekke, dus een heterdaadaanhouding, verricht moet worden, dan kunnen zij dat allemaal doen omdat ze getraind worden in bepaalde politiële vaardigheden. En strafrecht, strafvordering, rapport, procesverbaal en dergelijke. Dus met andere woorden, ze kunnen ook ondersteuning geven aan de politie? Ze kunnen inderdaad ondersteuning geven aan de politie. En nu krijgen we het bericht dat een Chinese groep wordt opgeleid. Maar hoe is dit allemaal eraan toegegaan? Want de samenleving vraagt zich af, hoe komt het dat een speciale groep of één etnische groep zo'n opleiding kan en mag volgen nu op dit moment? Dus laat mij, voordat ik inga op die vraag, laat mij aangeven dat elke Surinamer die voldoet aan de kwalificatie-eisen, toelatings-eisen, de mogelijkheid heeft om een buitengewoon agenten van politieopleiding te volgen. Laat me zien, het kan via het Korps Politie Suriname. Komt dan de korpschef in beeld en een speciale commissie die daarvoor in het leven is geroepen. En het functioneert al een hele tijd. Daarnaast zijn er gecertificeerde bedrijven, instituten, organisaties die ook commercieel een BFIP-opleiding kunnen verzorgen. Dus u kunt het niet alleen doen bij KPS. Maar ook organisaties die gecertificeerd zijn door KPS kunnen deze training verzorgen. Dus als je bijvoorbeeld zou willen als individu, dan zou je dat commercieel kunnen doen. Dus bij een gecertificeerde instantie kunt u dat doen. En meestal voor groepen. Ze kunnen bijvoorbeeld een verzoek richten aan de minister. En de minister geeft dus dan toestemming aan de korpschef om dit te doen. En hoe zit het? Met de Chinese organisatie, ze hebben zich verenigd. Eigenlijk, het is niet iets van nu, die voorbereiding. Die samenwerking ook die ik met de Chinese ondernemers heb, maar ook met ondernemers in het algemeen, heb ik een samenwerking. En ik breng u terug naar de momenten waarbij eigenlijk twee ondernemers, Chinese ondernemers, eigenlijk op beestachtige wijze werden vermoord, beroofd en vermoord aan de weg naar Langatabiki. Ik breng ook in herinnering de moord een paar maanden terug, de roofmoord op een Chinese winkelierster. Dus al deze zaken hebben we besproken, het wordt al maanden met me besproken. En we zijn dus in een samenwerking gegaan. En dit is ook uitvloeisel van die samenwerking. Dus de gemeenschap hoeft zich helemaal geen zorgen te maken dat dit een selectieve aanpak is. Nee, er zijn andere faciliteiten. Ik praat ook al een hele tijd over de reservepolitie. Die in elk district zal functioneren naar opleiding. Dus dit zijn zo de mogelijkheden en de handreiking die het ministerie doet naar groepen, individuen, om een bijdrage te leveren aan de veiligheid van het land. Het gaat in dit geval om Chinese ondernemers. Kunnen andere groepen zich ook vormen? Bijvoorbeeld, we hebben Haitiaanse groep, we hebben Braziliaanse groep, we hebben noem maar op. Kunnen die zich die ook samen smelten en dan een verzoek richten als ze ondernemers zijn? Zodra ze bijvoorbeeld een ballingengroep hebben, maar ook bijvoorbeeld de Vereniging van Journalisten, zou ook het ministerie kunnen benaderen. Om een, dus ik wil het niet naar recht brengen, maar elke functionele maatschappelijke groep
bijvoorbeeld, het zou ook een vereniging zijn van vrouwen bijvoorbeeld, die zo'n verzoek zouden willen doen. Het is helemaal vrij. Ze zijn helemaal vrij om dat te doen. Minister, wat is het voordeel nadat ik zo'n BAVP-opleiding heb gevolgd? Krijg ik misschien makkelijker toegang tot een wapen? Ik zou niet zeggen dat u makkelijker toegang krijgt tot een wapen, omdat er criteria zijn waaraan voldaan moeten worden. Als iemand, een persoon, een burger, een BAVP-opleiding heeft gevolgd, is het eigenlijk in het voordeel van justitie en politie, maar ook in het voordeel voor de totale samenleving. Omdat daardoor de wetten beter, men beter de wetten kent, strafvordering, strafrecht, de verschillende strafbaar feiten. Dus dat al deze dingen, weet je, naar ook de gewone burger, bij de gewone burger bekend raakt. Zodat ze ook bijvoorbeeld kunnen weten over procedures, wat is bijvoorbeeld een aangifte, wat is een klaag. Weet je, al die zaken die eigenlijk in een waas zijn voor de gemeenschap. Dat zoveel meer mensen weten over het strafrecht, over strafvordering en dergelijke. Minister, wat ik me toch afvraag, als ondernemer, welk voordeel heeft het? Want je kan die wetten kennen, maar gaat het niet meer dat de persoon zelf zou kunnen optreden in gevallen waar nodig is, richting mensen die eigenlijk haven en goed willen ontnemen van zo'n ondernemer? Kijk, het heeft zijn voordelen als je bijvoorbeeld getreden BAVP'er bent. Want dan ken je ook de procedures. Je weet bijvoorbeeld dat je niet zomaar je wapen moet trekken als je in het bezit bent van een vuurwapen. Dus het heeft toch wel zijn voordelen. Maar ik wil het niet brengen in de richting van een speciale groep. Kijk, voor mij bijvoorbeeld, ik ben blij als als we bijvoorbeeld meer Chinese Surinamers binnen de politie hebben, toch? Als we, noem maar op, weet je, al die minderheidsgroepen, ja. Als we meer van ze hebben binnen justitie, weet je, om ook hun bijdrage te leveren aan de veiligheid van Suriname. En nog een korte vraag. Al de Chinese ondernemers die nu de training zullen volgen, zijn het Surinamers en spreken ze de taal? Ja. Dus een van die toelatingseisen is natuurlijk ook dat je in goed verstaanbaar, je moet kunnen begrijpen. Je moet kunnen communiceren met de docenten. Ten aanzien van de Surinaamse nationaliteit bezitten, dat is ook een van die eisen. Want als je bijvoorbeeld beïde moet worden als BAVP'er, moet je ook Surinamer zijn. En aan het eind ervan, hoe weet ik wie een BAVP'er is in de praktijk? Want ieder kan zich voordoen van oké, ik ben bevoegd op te treden. Nee, als BAVP'er, los van die training, moet je ook het verzoek doen om beïdigd te worden. Het wil niet zeggen automatisch dat je dus dan beïdigd wordt. Ja. Dus je mag die opleiding hebben genoten, maar dan moet je ook nog het verzoek doen om beïdigd te worden. Die opleiding volgen is sowieso criteria om in aanmerking te komen om beïdigd te worden als BAVP'er. Oké, minister, hartelijk dank voor uw uitleg. Dus in dit geval faciliteert KPS dat van de Chinezen? We hebben inderdaad wat gefaciliteerd, maar nogmaals, elke groep heeft toelating tot deze faciliteiten als individu ook. Alleen zal je dan commercieel moeten doen.